ben er geraakt. Ik heb het alpen al zien in de verte. Up the hill, past the houses, I sing a song, then I came back down the mountain. All the while, big moon above me, old coyote laughing at me. Ik kijk naar het water en ik weet niet waarom. Maar heel veel, iedereen. Ik word er allemaal klaar. Nee, allemaal boven in te gaan. Ja. Ik zal toch eerst nog een keer een drummetje doen. Het is niet slecht, hè? Hier dus pesto, salami, quinoa en rooikoolsoepje erdoor. Sergio Herman zo content zien, hè? Voilà, de volgende stap, bedje maken. Op het speelplein. Hopelijk komt er geen politie. Hopelijk regent het niet. Tot morgen. Goedemorgen. Het is onder pingpongtafel geworden. Witte koffie.
pain on the land. Three drops of water, one grain of sand. I'll tell you the story as quick as I can. I got nothing but time. Lazarus. Saying it, Bena. Eerste Romeinse heirbaan. Van de weg. Dat lijkt me een mooie plek om te kamperen. Hè. Het pittoreske dorpje. Vol appartement. Nog een ontdekking. Goedemorgen, zeg. Wow. Zalig. Om hier wakker te worden. Vandaag de bergen in. Later that night, with my friends at my side, I went off to sleep. We zitten nu op 499 meter. En moeten naar Orchestra. En dat is nog 4 uur 55 minuten. On one side the garden, and on one side the plain. Patje omhoog. I thought I heard somebody call out my name. Yeah, somebody was saying, Lazarus, arise. So I sat up, opened my eyes. You know, I wanted to dance. Hier zou ik wel hebben wonen. But I didn't have room. Anjetje, je moet kijken, ik heb een nieuw kleertje. Wat verdamme, kom, haal maar bij hem mee, we. Ik wil wat wijn. Ach, grummel, grummel, grummel. Ah, mijn man. Hallo, ik ben een sneeuwman. En ik een bij. Klitten uit de machine. Zalen. Appapap. En een drankje. En dat boom van. There's no rest for me. I've been out on the desert. I've been out on the deep. Yes. But since he bid me to rise, I ain't been to sleep. Goedemorgen. Pas op. Sneeuw.
slaapplek voor vanavond. Wie is er hier? Lori! Lori! Oei. Wow, je is super ingezoomd. Forgive me, hearer, I cannot stay. He cut out my tongue, there is nothing to save. Love me, O Lord. He threw me away. He laughed at my sin. Yum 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 yum. Ons huisje. He wrote. I broke him. Please send for me. Voilà. But I'm broken too. Lodi. Spoken for. Loditje. Tempt me. Hello. Her skin is white, and I'm light as the sun. So holy light shines on the things you have done. So I asked him how he became this man. How did he learn to hold fruit in his hands? And where is the lamb that gave you your name? He had to leave. I begged him to stay. Left me alone when I needed the light. I fell to my knees and I wept for my life.
If he had stayed, you might understand. Ja. If he had stayed, you never would have taken my hand. Misschien even het verkeerde paadje genomen. Please send for me. It's but I am broken too. And oh, yeah, spoken for yeah. Do not tempt me. And where is the lamb that gave you your name? He had to leave the white bed. Begged him to stay in my cold wooden grip. Begged him to stay by the light of this ship. Me fighting him, fighting life, fighting dawn. And the waves came and stole him and took him to war. He wrote, I'm broke, please send for me. But I'm broken too. And spoken for. Goedemorgen, Laurie. Do not tempt me. Forgive me. Here I cannot stay. Cut out my tongue. There is nothing to say. Love me, oh Lord. He threw me away. He laughed at my sins in his arms. We write. It's alright. I'm Mrs. Smell. Ik betaal tot naar het bovenste stuk zeker. We speak when spoken to. That suits us well. That suits us well. Niet even een beetje beten. Oké, recht. Oh my god. Is het zoveel? Nou ja. Quasimodo. Good coffee.
alleen aan mijn broer. Hoe was de tocht vandaag, Lori? Dit beschrijft de tocht. Wacht, dat is nog niet gedaan, hè? En hier? En hoe was de tocht? Commentaar. Maar kijk, ook eens zwemmen. Net een plaatje gevonden, moeten schuilen van de regen. Het hebben ons mensen binnengelaten in een B&B. Ze hadden geen plaats meer, maar ze hebben ons, mochten onze tent zetten in de tuin. En ze hebben ons eten en drinken gegeven. Het is nu al bijna op. How many roads must a man walk down? Before you call him a man, how many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Isn't how many times must the cannonball fly before they forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Aww. Yes, and how many years can a mountain exist before it is washed to the sea? Ça va? Yes, and how many years can some people exist before they're allowed to be free? Yes, and how many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. Na 23 kilometer, eindelijk aangekomen in Vercelli. Lori is hier al. Ze had pijn aan haar voet. Ze is gevallen en ze had de trein genomen. Dat was blijkbaar maar 10 minuutjes van het vorige dorp. Ik heb er toch een paar uur over gedaan. Maar kijk, ik ben er bijna. He can see the sky. Yes, wat is de trein, Lori? Must one man God, no, leave one, no. Before he can hear people cry? Yes, and how many deaths will it take? His sombrero, eh? If too many people die. Behatjes. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Lekker broodje. Kijk. Lori is oud met haar voet. Dus neemt ze de trein. En het meest dode station van Italië, denk ik. Er is zelf geen ticketmachine. Je moet je ticket op de trein kopen. Dit. Het is echt rampzalig. Morgen misschien beter. Maar morgen is ook hier. Wel echt mega chique trein. Eigenlijk. Behalve de graffiti. Maar de zetels zijn proper en er zijn stopcontacten. Wauw. In een WS mag je echt een voorbeeld nemen. Misschien zien we Neil. Daar. Ghost Village.
daar staat ze. Weer de trein nemen. Omdat haar voet zo gezegd zeer doet. Laurie!